Oh, hallo. Af en toe vergeet ik wel eens dat ik een YouTube-kanaal heb en dan post ik er een jaar niks meer op. Maar zwart. Ongeveer een jaar geleden, tijdens de Halloween-periode, heb ik verschillende reviews gedaan van verschillende films die ik persoonlijk perfect vond voor bij Halloween. Natuurlijk is Halloween alweer voorbij, maar dat wil natuurlijk niet zeggen dat je niet meer naar een horrorfilm kunt kijken. Horrorfilms, ik denk dat het mijn favoriete genre is. Ik hou van horror. Je hebt er zoveel verschillende dingen in. Je hebt found footage films, slasherfilms, mentale enge films, gothic horrorfilms, Universal Classic horrorfilms. Je hebt zoveel verschillende dingen in horrorfilms. En ik weet niet, bang worden is een soort van kick voor mij. Dus ik hou van horrorfilms. Daarom wou ik enkele video's maken in verband met horrorfilms buiten de Halloween-periode. Want let's face it, Halloween in België, dat betekent toch niet. Vraag maar een keer aan de gemiddelde Belg waarom dat Halloween gevierd wordt. En hoe dat het ontstaan is, die weten dat toch niet. Dus ik ben van plan om verschillende aspecten van de horrorfilms onder de loep te nemen en er wat uitleg over te nemen in deze video's. Laten we de video's een naam geven. Wat dacht je van Erik spectaculaire horror films onder de loep? Yeah! Ook al ben je niet betrouwd met de term jumpscare, iedereen die al eens een horrorfilm heeft gezien zal er één meegemaakt hebben. De jumpscare zelf is een techniek in films waar het publiek verrast wordt door een onverwachts beeld of situatie, meestal gekoppeld aan een luid lawaai. De jumpscare zelf komt meestal voor tijdens momenten van stilte of kan dienen als de climax van een met spanning gevulde scène. In recente jaren is de jumpscare gegroeid tot een van de basisfunderingen in horrorfilms. Dit zorgt er meteen voor dat de jumpscare een van de grootste clichés in de horrorcinema is geworden. Alhoewel de jumpscare meestal zorgt voor een effectieve reactie bij het publiek, wordt de techniek door velen verafschuwd. Een horrorfilm dient zijn publiek mee te slepen in angstaanjagende verhalen. Het publiek moet bang worden van wat er aan het gebeuren is en wat er juist wel of niet op het scherm afgebeeld wordt. Een jumpscare zorgt er alleen maar voor dat het publiek verschiet. Verschieten is niet hetzelfde als een bange reactie of als bang zijn. Verschieten is een acute reactie op plotse onverwachte wendingen. We zijn heel even bang op het moment van het verschieten. Eenmaal dat onverwachts moment voorbij is gelopen, is het terug oké en zijn we niet meer bang. De meeste succesvolle jumpscares gebeuren bij scènes die een opbouw hebben. Deze soort jumpscares, de spanningsscares, zijn meestal gepaard aan een personage die opmerkt dat er iets niet juist aan de hand is en zelf gespannen is. De filmmakers zorgen ervoor dat het publiek op dat moment ook gespannen is, omdat we niet weten wat er zal komen. Die spanning en vrees om wat we niet kunnen zien wordt even vastgehouden tot het perfecte moment is aangebroken om de climax van de scène, de jumpscare, op het publiek los te laten. Alhoewel horrorfilms al heel erg lang inspelen op momenten waarbij het publiek kan verschieten, is de jumpscare techniek nog niet zo oud. 1960. Wanneer Norman Bates in Psycho beslist om Marion Crane te vermoorden terwijl ze aan het douchen is, dan was dit een onverwachts moment. Deze gruwelijke en onverwachte moord is gekoppeld aan luide muziek. Maar hier spreken we echter niet van een jumpscare, omdat het niet gaat over een moment waarbij we verschieten, maar over een hele lange scène waarbij we bang, verrast en verrassend zijn van begin tot en met einde. Hetzelfde kan gedacht worden in een film uit 1954. Creature from the Black Lagoon. Wanneer we het afschuwelijk monster zien, verschieten we door zijn plotse vertoning en luide muziek. De echte horror bij beide voorbeelden is echter niet het feit dat we verschieten of bang zijn doorheen de scène, maar het feit dat we eigenlijk niet te veel zien van het monster of van de gruweldaad. Een slimme techniek die ook bij jumpscares wordt toegepast. Het feit dat we niet volledig zien of verstaan wat er aan het gebeuren is, zorgt ervoor dat we bang worden. We kunnen spreken over de eerste echte jumpscare in de film uit 1976, Carrie. In wat ondertussen ook een cliché is geworden in horrorfilms, zorgt de slechterik van het verhaal voor een laatste verrasmoment waarbij het publiek nog eens goed kan schrikken. Dit is de final jumpscare. Friday the 13th uit 1980 heeft hier een klassieker in. De heldin van het verhaal denkt dat ze veilig in een bootje aan het tobberen is op het water tot ze plots uit het niks aangevallen wordt. Sommige horrorfilms gebruiken niks anders dan jumpscares.
Meestal, maar niet altijd zo, zijn het vaak slechte horrorfilms waarbij de makers niets beters kunnen vinden dan het publiek te laten verschieten in plaats van te zorgen voor een echte, enge setting. Wanneer een film zich op één bepaalde gimmiek vertrouwt, dan valt de film zelf behoorlijk rap uit elkaar. Er zijn echter wel uitzonderingen. Sam Raimi's Drag Me to Hell uit 2009 was volledig bedacht om zoveel mogelijk jumpscares te laten leveren om het publiek constant uit hun stoel te laten springen. En godzijdank zijn er natuurlijk genoeg filmmakers in de wereld die weten hoe ze een geslaagde jumpscare moeten maken. James Wan's Insidious was een film met enkele jumpscares, maar de film zelf steunde echter niet op deze formule. Enkele jumpscares zijn zelf alleen opmerkend voor alziende ogen. Een jumpscare hoeft niet altijd gepaard te gaan met luid lawaai. Een jumpscare kan perfect subtiel gebeuren. De algemene jumpscare wordt veel te veel gebruikt in horrorfilms, waardoor het zijn kracht wat verliest. Een van de redenen waarom deze techniek zo vaak wordt gebruikt is gewoon simpelweg omdat het zeer makkelijk en praktisch is om een reactie uit je publiek te krijgen. Er zijn veel horrorfilms in de omloop die enkel en alleen gebruik maken van jumpscares. En alhoewel er veel publieken zijn die op de jumpscares reageren zoals dat de filmmakers dat willen, merk je toch wel dat er een verlies is aan kwaliteit dankzij deze jumpscares. Er is een gebrek aan innovatie, aan originaliteit. De jumpscares zijn gewoon clichés. Maar wat? Films is en blijft natuurlijk iets subjectief. Ook al heb je critici die zegt deze film is goed, deze film is slecht. Als jij een film goed vindt, dan vind je hem goed. Als jij een jumpscare goed vindt, dan vind je hem goed. Zoals ik nu net heb gezegd, er zijn jumpscares die het goed doen. Er zijn jumpscares die gewoon belachelijk slecht zijn. Jumpscares, ze gaan sowieso niet uitsterven. Ze gaan nog een hele lange tijd meegaan in het horrorgenre. Dat is nu eenmaal zo. Net zoals de remakes. Net zoals de reboots. Fuck Hollywood. Dat was dus mijn eerste analyse van een aspect uit het horrorgenre. Bedankt voor het kijken. Vond je het interessant? Ik zou zeggen, hou deze kanaal in de ogen, want ik zal proberen om er terug wat meer op te posten. Je kan ook abonneren als je dat wilt. Hoeft niet. Maar toch bedankt voor het kijken. Tot de volgende. Bye.